على الهنا. Een hoge CITO-score en dan nog steeds een laag advies? Ik snap het niet. Mevrouw, alstublieft. Er bestaan geen lage adviezen. Wij geloven dat dit advies juist veel beter bij oma past. Omdat hij een leerling is die uitmuntend presteert in vakken zoals bijvoorbeeld handvaardigheid. En dan ben ik heel benieuwd. Is oma de enige in de klas met een hoge CITO-score? Zijn klasgenootje Michelle had ook een bijzonder hoge score. En wat was haar advies? Michelle heeft volgens mij een VBO-advies gekregen. En waarom krijgt oma dan een lager advies? Laten we alsjeblieft geen appels met peren gaan vergelijken. Is het ergens niet beter voor oma als hij op dezelfde school als zijn vriendjes terechtkomt? Appels met peren? Ik vergelijk hier twee dezelfde CITO-scores met elkaar. En bovendien, oma heeft geen vriendjes. Huh? Wat? Oma is gewoon een hele stille jongen. En dit advies past veel beter bij zijn verwachtingen. Hoogbegaafd of niet. De wereld heeft ook behoefte aan ambachtslui. Ambachtslui? Gorgio. Final round. Fight. Finish him. Fatality. Weet je zeker dat er niemand is? Maat, ze zijn altijd dicht op zondag. Nou, kom, bange scheiterd. Kunnen we niet iets anders doen? Durf je weer niet? Jawel. Kom dan, of heb je wat beters te doen? Woordenboekje lezen of zo. Muziek. Oké. Yo mensen, dit is Pato en dit is de Banksy Challenge. En vandaag gaan we weer hele vette dingen maken. Vergeet vooral niet te liken en te subscriben. En dan gaan we nog andere leuke dingen zien. Oké, man, dat was hem. Yes. Deze gaat views pakken. Best PCP, zoek naar zon in die rainy days. Vraag je mij, ik heb geen idee. Spoot hoe vaak dit identiteitsbewijs, maar ik zeg die man, ik heb geen idee. Ik heb geen idee, met mijn jongens op een paper chase. Met mijn jongens op een paper chase. Ah, moet pakken en gaan, echt ik kan niet daar staan. Al mijn jongens zijn vast en die check kan niet blijven, we weg haas. Blokken in mijn kracht, mijn blokken in slaan. En mijn shank die is dun, maar we moeten dik gaan. Ik doe niks voor de fun, ik kan niet in min staan. Alles gaat goed, maar dat kan ook misgaan. Mijn stack die is lang langer dan je lichaam. Ah, tranquilo, jouw boek wordt geschetst. Dat kilo is met hen niet voor mijn bed. Hey, waar is dat? Niks. Waar luister je naar? Naar rapper Rijke. Ken je hem niet? Kijk, deze man. Hier, hij weet precies hoe alles werkt. Zie je? Karima, etenstijd. Tadana. Ja. Nee. Oké, ja. Karima. Ja, ik spreek je morgen wel naar school, oké? Ja. Doei. Ja, je hoeft niet zo overdreven te doen.
Ben je klaar voor je eerste dag morgen? Heb je je schoolpasje al binnen trouwens? Mijn zoon naar het gymnasium. Iedereen is trots op je, hè? Ja, echt goed hoor. Ja, echt een nerd hoor. Beter dan jou. Omer, naar welke school ga je? Stedelijk gymnasium. Met al die rijke tata's? Die kakkers gaan straks zeggen dat ze een nieuwe conciërge op school hebben. Hé, hey, Anwar! Is toch zo? Straks komt hij nog thuis omdat hij stamppot wil gaan eten of zo. Ja, jij bent gewoon jaloers omdat je eigen naam niet eens kan spellen. Kijk naar hem. Hij is daar de enige mokro. Ze gaat echt niet rode lopen voor hem uitrollen of zo. Safi, Baraka. Als je niet ophoudt, laat een dagelijk verheid, hè? Hij is daar helemaal alleen. Ze gaan hem sowieso pesten daar. Omar, wat ga je doen? Maar ik moet de weg weer op vluchten, want ik heb nog iemand in vleuten. Doe aan plussen, doe niet aan breuken. Ben met Koen, Schenk op heupen. Verschillen dan maten, net als in je keuken. Best PCP, zoek naar zon in die rainy days. Lach je mij, ik heb geen idee. Wat doe je in mijn kamer? Je luistert heel de dag, voor gratis en voor niets naar mijn muziek. Maar een beetje gesfeit, nee, dat is te veel gevraagd. Wat wil je hebben? Ik kan beter aan jou vragen met je astma. Ik heb geen astma. Ga je nog ademen of? Jij bent er een rijke. De enige echte. Maar ben je aan het staren, bro? Onbeleefd, hè? Nee. Ik ga zelf wel zitten, dank je wel. Wat is met je hoofd? Morgen is mijn eerste dag. Voor wat? Middelbare school. Mijn broer zegt dat ik daar helemaal alleen ben en dat niemand mij... Wat, ben je bang of zo? Bro, je moet nooit bang zijn, man. En als je wel bang bent, dan moet je dat gewoon aan niemand laten zien, snap je? Ik weet niet eens wat ik dan mogen moet doen. Elke keer als ik erover nadenk dan... Klaar! Je bent er geen watje, of wel dan? Je gaat daar morgen naartoe en als iemand gewoon moeilijk doet dan... Jelle en Hes, morgen een lange dag, hè? Heb je de afwas gedaan? Nee. Waarom niet? Straks. Ik zei toch, doe de afwas. Wat maakt nou uit of ik nu of straks doe? Ik zeg nu. Stie, dat gok, ik talle alie, wacht, dim. Maak je je zorgen over morgen? Komt wel goed, hè? Als je je best doet, dan ben je straks burgemeester, chirurg. Misschien zelfs minister-president, hè? Komt wel goed, inshallah. Safi? Slaap lekker. Wie had dat verwacht? Ik ben hier in stad en ik heb rap in zak. Loop in een trainingspak, het is eten. Nacht zit in een brede pak, heb je een brede stak. Nee, brede sterk, maar het rijmde lekker. Ik ben vlug op pad, je moet niet blijven trekken. Echt, ik grind te hard om voor een meid te leggen. Net je kraan, je kan niet blijven lekken. Nee, geen zin dat ze meiers hebben. En ik weet dat dat meid is, maar ik leg je uit en ze begrijpen dit. Hoofd heet bij de timer, ik weer verslapen, wel hoe timer. Ik ben wel vaak actief en we blijven fit. Gym niet pushen, want mijn stack is dik. Ach, in wijkschoot, ik ben kwijt. Kijk hoe die stuff verdwijnt. Geen shop, maar een bedrijf. Echt, ik heb het op mij. En jij hebt niks op jou, geen brief, maar je wordt dichtgevouwd. Echt, ik geef niks om hun, heb never op een chick gebouwd. Wello, ik heb vloedtip, gooi kero. Boys zijn snoepjes, maar doen hero. Gaan huilen. Je hebt deze laten vallen. Gaat alles goed? Ik ben mijn pasje kwijt. Volgens mij kan je gewoon een nieuwe bestellen bij de receptie. Nieuw hier? Ja. Ik ook. Ik kon gisteren bijna niet slapen van de zenuwen. Ik ook. Waar moet je naartoe?
Ben je er nog? Sorry, ik ben Omar. Ik ben Tim. We moeten gaan. Let's go. Ja. Hallo! Kijk eens uit de doppen, man. Ga je nog sorry zeggen? Kijk zelf uit je doppen. Ik kijk zelf uit je doppen. Wat zei je? Je hebt me wel gehoord. Zeg het nog maar een keer. Hé, hey, ze doet stoer aan, Matti. We zitten te staren. Is onbeleefd. Geen manier of zo. Wie denk je wel niet dat je bent? Omar? Volgende pauze? Je gaat hier echt spijt van krijgen. Kom je zo lunch in de kantine? Je hebt ruzie, hè? Ik hoor het. Ik moest doorgeven dat iedereen buiten op je wacht. Is goed, kom me zo aan. Oké, tot zo. Ewa, bro. Alles lekker? Alles lekker? Door jou heb ik ruzie. Op mijn eerste dag. Oh, rustig. Is niet mijn probleem, hè? Als ik jou zou ik gewoon even gaan focussen op de oplossing. Welke oplossing? Het enige wat ik weet, bro, is als je van haar klappen krijgt, je de rest van je leven gepest gaat worden. Ik kan toch niet met een meisje vechten? Feminisme, bro. Gelijke rechten. Je hebt in deze wereld een ruggengraat nodig en dat heeft zij ook. Vechten is niet de oplossing. Denk aan wat je broer heeft gezegd, hè? Je bent hier helemaal alleen. Geen vrienden. Geen pato, niks, niemand. Dus, wat ga je doen? Ga je weer wegrennen zoals altijd? Of ga je eens een keer laten zien wie je echt bent? Omar, van de straat. Beste leerlingen. Lichamelijke opvoeding van meneer Johan is verplaatst naar het laatste uur. Op het schoolplein wordt Omar in elkaar geslagen door Alex. Veel plezier! Misschien moet ik toch maar sorry zeggen. Gewoon zeggen dat het de fout was. Te laat! Eyes on the prize, bro! Hey, ik ben oud, man. Dit is te pittig. Huh?